Hello guys. Boom, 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 boom. Als vierde. Vierde de doos. Waarom denk je? Vier boom. David mas vai se boom, boom, boom. Kom. Oh, zo, tamaatje, tamaatje. En zo, boom, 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 zo. Kita mas aan. Kom maar, klaar. Boom, boom, boom. Oké. Kijk weer. Weer. Boom, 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 boom. Gaat hij eens zo? Ik kan. Safe. Laten we safe. Daar eigenlijk die safe. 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 Boom! Ja, die business. Ja. Safe. Boom! Safe. Daar zit ze in jouw boom. Daar zit ze in jouw boom. Mama klaar. Boom! Ja. Ik uit het man klaar. Safe. Boom! Dus aanpakken. Boom, kaboom. Kom. Ja, boom. Boom! Boom! Het is amper om. Boom! Oké.